Ik hoop dat mevrouw Redon en u me mijn lange zwijgen zullen vergeven na de hartelijke, aardige ontvangst die u beiden mij hebt bereid bij mijn verblijf in Parijs. Ik heb voortreffelijke ogenblikken bij u doorgebracht, waaraan ik altijd kostbare herinneringen zal blijven koesteren. U zult nooit weten hoezeer u, ondanks al het werk dat al mijn krachten opeist, steeds in mijn gedachten blijft. Zojuist verloor ik mezelf nog in dromen voor uw profiel de femme. Hoe zouden deze contouren zo'n onzegbaar bedwelmende ontroering teweeg kunnen brengen als ze niet met de meest indringende verbeeldingskracht waren geleid door uw hand? Uw prachtige brieven doen me altijd geweldig veel plezier. U spreekt over mijn kunst met zoveel enthousiasme dat ik duidelijk kan zien dat ik niet voor niets werk. Ik heb een paar pastels gemaakt en ik heb ze hier zelfs zeer onlangs nog kunnen slijten. En ik ontzeg me het plezier niet om er na verloop van tijd nog meer te maken. Plezieriger werk dan met het lithografisch krijt. En het levert waarachtig nog meer op ook. Weken van depressie en matheid, waar je soms doorheen moet, hebben me verhinderd om uw mooie brief die me erg blij maakte te beantwoorden. Ja, kracht ontbreekt het meest bij mensen van mijn generatie. Gedrevenheid en geestdrift, gevolgd door ervaringen van leegte waar je vreselijk onder lijdt. U heeft het over het plezier waarmee u pastels vervaardigt. U moet me er eens een afstaan om wat kleur te brengen naast al uw houtskool. Ik voel me minder alleen als u me schrijft. De pastels onderhouden me, materieel en moreel. Ze verjongen me, ik maak ze zonder moeite. Het brengt me aan het schilderen. Ik heb goede hoop dat ik na eerst wat uitproberen sommige dingen later op doek kan zetten. In dat geval lacht de toekomst me toe als een soort vernieuwing. Ik lees een heerlijk boek van André Gide, Les Nourritures Terrestres. Die jonge man geeft me weer een plezier in literatuur terug dat ik sinds mijn jeugd niet meer gevoeld had. U zult nooit weten hoe blij uw brief me heeft gemaakt. Toen ik hem ontving, had ik het boek van André Gide, waar u over schreef, net uit. En het is mij ook buitengewoon goed bevallen. Wat een vurig verlangen en verwachten. Wat zou ik het toch leuk vinden met u over dat boek te spreken en over alles wat ik er goed aan vind. Zondagavond. De hele dag bezig met schilderijen en prenten verplaatsen, terwijl wind en regen tegen de ruiten slaan alsof het middenwinter is. We worden in deze contraien niet verwend door dit seizoen. Mijn God, wat moest ik beginnen als ik niet een aantal kunstwerken had die mijn geest naar elders kunnen verplaatsen?